Ik ben even een rondje met Harley aan de wandel. Ik heb geen make-up op. Had ik geen zin in. Maar ik heb lekkere wallen. Kijken of we hem ingedaald krijgen. Nee, ik weet niet. Niet dat wandelen daarbij helpt. Ik weet niet of er überhaupt iets is wat daarbij helpt. Maar gisteravond ging ik echt weer kapot van de pijn aan mijn ribben en mijn borstbeen. Ja, borstbeen. Ik kan dan gewoon niet meer zitten, niet meer liggen, omdat hij zo hoog zit. Maar ja, ik moet maar gewoon wachten, denk ik. Dus even een rondje lopen en dan weer lekker op de bank. Het zonnetje schijnt, ook al is de lucht daar wel een beetje donker. Dus we proberen maar gewoon op ons eigen tempo een groot rondje. Ik heb even stof gezogen. En ik wil nog even de bank schoonmaken. Want Harley versmeert de bank altijd. Eigenlijk heb ik daar geen zin in. Maar ja, het zal toch een keer moeten. En dan hoef ik daarna niks meer te doen. Ik heb een pakketje binnen van Bikey. En die ga ik even openmaken. Het is een comfy pak. Dus een trainingspak. Ik denk niet dat ik hem nu al pas. Maar ik dacht dat is super chill voor de kraamweek. Dus ik ga even kijken. Het is dus een trui. Trui met een trainingsbroek. Superleuk. Hallo. Auw. Je drukte zo hard dat die ene nagel in de andere teen kwam. Het is vandaag vrijdag en ik moet nog even mijn make-up doen. Ik heb mezelf er eindelijk toegezet om mijn 9 maanden boek bij te werken. Nou moet ik alleen even kijken waar ik ben gebleven. Volgens mij is het heel ernstig. Week 23. Ik ben nu morgen 37. Dit had ik eerder moeten doen, want dit weet ik natuurlijk allemaal niet meer precies. Ik heb geen zin om dit te doen, maar ja. Anders is het ook zonde. Na die tijd is het leuk om dit terug te lezen. Zo bizar als je dan ziet hoe mijn buik eerst was. Qua... Waar is mijn eerste foto? Kijk. Nou, ik weet niet. Nu is hij zo. Maar goed. Daar ga ik even mee bezig. Of Harley nieuwsgierig is? Nee hè? Nee. Je plet heel dat kussen weer. Je bent geen kat. Mijn pakketje met de wagenspanner is terug. Ik dacht dat dat net al was waar Harley zo voor het raam stond. Maar dat waren kussens voor de nieuwe tuinset. Maar we gaan eens even kijken. Oh, superleuk. Ze zei al dat ze er iets kleins bij had gedaan. Ze heeft daar een sleutelhanger bij gedaan. Dus dat is heel lief. Voor het ongemak. En als het goed is, doen ze het nu allebei weer. Harley vindt het natuurlijk heel interessant omdat het rammelt. Dus die gaan we even aan de wagen hangen.
Nou, ik vind het leuk. Als hij nou ook blijft zitten. Oh. Even kijken. Jay is nog 1 pak kussens aan het uitpakken. En volgens mij had ik het toch helemaal niet laten zien. Maar hier komt dus nog een tafel. Ik vind het leuk. Harley ook, hè. En dan die banken gaan weg. En dan komen daar gewoon stoelen bij de tafel. Goedemorgen. Het is zaterdag en het is 7:40. Ik ben er vroeg bij vandaag. Ik was al om 6:30 wakker trouwens uit mezelf. Maar goed. Want ik ga zo meteen met mijn moeder naar de We Are Pregnant beurs. Dus ik stap zo in de auto en dan rij ik naar mama. Ja, Harley. Ik ben zo geen ochtendmens. Ik zit in de auto. Iets te laat weer, natuurlijk. Maar goed. Iets te lang blijven liggen. Valt mee. Ik zou om 8:00 bij mama zijn. Het is nu 7:55. En het is 10 minuten, een kwartiertje rijden, denk ik. Dus het valt nog mee. Doen we dat zo? Ja. Wat een scheid weer. Maar ik zit weer in de auto vanaf mijn ouders naar Jay's moeder, want daar is Jay en dan gaan we daar even eten. Klein stukje van binnen uit huis met papa en mama naar de auto. En ik ben gewoon helemaal nat geregend. Maar goed, dan gaan we dus even eten. Van weer heel saai. Ga ik niet de voorkant laten zien. Kunnen de kaartjes in die we krijgen als hij geboren is. Er zijn 2 houten dingetjes. En dan kunnen de kaartjes hier tussen met van die ringen. Maar daar staat dus de naam op. Dus dat ga ik niet laten zien. Dan. Tasjes. Deze. Voor de kraamzorg. Sorry, ik was afgeleid. Harley blafte. Deze als bedankje voor de kraamzorg. Ook van dat hout. Deze maathangers voor in de kast. Die zijn van... Alles wat ik nu liet zien is van Mickey... Mickey Joan. Mickey Joan. Ik weet niet hoe je het uitspreekt. Dan heb ik van... My Jaloe een buideltop. Heb ik ook een draagdoek van. Heel mooi rekbaar. En die draagdoek had ik al. En dan heb ik van Liefies deze schattige badstoffen polo in ecru. En ik dacht, want we hebben dus weinig zomerkleding, heb ik van
kleine baas, dit broekje. Het is groen. Hey. Wat? Hallo? Ja, wat? Hou je erop, hè? Ja. Dus dat is een setje in maat 56. En dan in maat 62 dit donkerblauwe broekje. Zelfde model. Met dit t-shirtje. Ook van kleine baasjes. Dus super schattig. Dat was alles al. Dus ik heb me goed ingehouden. En die buideltop heb ik van mijn moeder gekregen. Dus dat is echt top. Heel lief. Dus ik ga dit nu even opruimen en dan krijgen we zo visite. Ik ben aan het editen en de vlog had nog geen einde. Zoals je kunt zien heb ik zondag niet heel veel gedaan. Alleen maar voor Pampers op de bank gelegen. Dus toen heb ik ook verder niks gefilmd. Ik wil je bedanken voor het kijken naar de vlog. En hopelijk tot volgende week. We zullen zien hoe lang het nog rustig blijft.